grondbeleid aan zich is niet een op zichzelf staand beleidsveld. Feitelijk probeer je in je grondbeleid enerzijds je ruimtelijke beleid en anderzijds je economisch beleid probeer je te faciliteren. En de vraag over permanente bewoning van huurgronden zie ik ook in die richting. In eerste instantie gaat het dus om, vinden wij dat vanuit ruimtelijk beleid het goed is om op huurgronden of op gebieden die daarvoor zijn aangewezen om daar te kunnen wonen. Nou, dat is een vraag die eigenlijk primair beantwoord wordt door het ruimtelijk beleid. Als er in het ROB staat dat er ruimte is om te wonen, dan willen we dat in het grondbeleid zeg maar faciliteren. En daarbij is er, merk ik nu deze vraag komen, is er enige onduidelijkheid over een soort verwarring die wij zelf misschien gecreëerd hebben door permanente bewoning en permanente bebouwing. Dat zijn eigenlijk twee verschillende dingen, maar waar wij een permanente bewoning schrijven, gaan wij ervan uit dat permanente bewoning plaatsvindt in gebouwen die geschikt zijn en bedoeld zijn om in te wonen. En dat zijn dus permanente gebouwen in onze beleving. Maar goed, op het moment dat je het bijvoorbeeld hebt over containerwoningen, dan wordt dat gebied al wat grijzer. Conclusie en daarmee de beantwoording van de vraag is dat wij permanente bebouwing, dat we dat niet willen hebben. Maar dat permanente bewoning, al was het alleen al dat bijzonder lastig is om vast te stellen of iemand nu permanent ergens woont, ja of nee. Dat permanente bewoning niet per definitie uitgesloten is.